Wat je wordt een prachtige jesdag, maar de zinnen er haast volop bij en zo zal het voorlopig blijven. En ik ga van de morgen betiet nog een paar prachtige plaatjes maken. De opkomst van de zinnen, haast blijft stil. De mistbanken over het veld, prachtig om te zien. En dan weet je, er komt een mooie dag achteraan. Wel, joen en vannacht. Joen en vannacht vrij helder waar en daar toch 4 of 5 graden op plak en vroegstående groen. Op de eilonen, zo'n of 8 graden, hield ik direct aan de kust. En in het watergebied komt een matige wind te staan uit het eerste mei. Morgen, ik werd haast volop zinnen. Een beetje bewolking, maar de zinnen had 4 wijde oerhoorn. Temperaturen 15 of 16 graden. De wind uit het eerste mei. Matig en vrij krachtig, maar in de joentijd in het watergebied al krachtig, 4 van 6. Dan terug naar sneeuw. Ik kan daar mooi zinnen, flink wat zinnen, haast volop zinnen. We kennen erop uit, temperaturen 15 of 16 graden. De wind uit het eerste mei, matig en krachtig. En die krachtige wind in het kust- en watergebied ben ik betiden boven de marn. Dus waarschuwing voor de watersport, dat geldt morgen uiteindelijk zeker al. Een sterke, aanlandige wind. En dan op naar het fruitsjoch. Manje, ties en maandje. De zinnen erbij, ik wil eens even wat meer bewolking. Temperaturen 16 graden, maandje 17 graden. Een matige en vrij krachtige wind uit eerst tot zuidoost waai. En droeg, dus het kind haast net beter in deze tijd. We moeten morgen maar weer even in het jestwaar zien.